Robert Pater, hoe gaat het met je? Goed, goed. Volgens mij gaat het uitstekend met je, want je single gaat als een tierenlier. Klopt, hij wordt goed ontvangen bij Radio NL en TV Oranje. Nee, ja, Had je dat verwacht? eigenlijk niet. Nee. We zijn even een singeltje maken en denken even kijken hoe het loopt, maar het loopt goed. De volgende single komt ongeveer rond oktober uit. Ook 2 nummertjes. Weet je al hoe die gaat heten? Ja, dat is een verrassing. Dat is een verrassing. Nou, betekent dat je het nog niet weet of dat je het niet wil zeggen? Ik weet het wel, er komt een beetje Spaanse klank op, maar dat is een verrassing. Het wordt een lekker zomersnummer in de winter. Het gaat wel over Mallorca. Maar Voor een aantal mensen is Robert Pater nog een heel onbekend iemand. Hoe zou je jezelf willen omschrijven? ik ben al jaren of 4 bezig, met meer bruiloften en partijen. En het laatste jaar ben ik echt ja, een beetje fulltime bezig. Hoe bevalt dat? Goed, goed. Mensen die thuis kijken en die zeggen van ja, maar luister, ik kan ook heel aardig zingen. Zou je ze dat aanbevelen om te zeggen ga alleen maar zingen? Of zeg je van nou ja, blijf vooral eerst nog een baan erbij houden? Ja, is gewoon lekker proberen en als het lukt, dan komt het wel. Daar ben ik ook begonnen. Dus, Als mensen meer informatie willen over Robert Pater, waar kunnen ze dan terecht? dan kan je gewoon kijken op www.robertpater.hives.nl.